De Eredienst is mede mogelijk gemaakt door Eredienst Kitchen. Hier bent u terecht voor al uw cakesoorten zoals marmer, red velvet, pruimencake en meer. Er wordt ook geleverd bij enkele supermarkten. Voor meer informatie bezoek de Facebookpagina Eredienst Bollen of stuur een berichtje op het nummer 8622520. Voor de wakker Suriname, de geest van God is met u. En daar waar u bent, zal hij u redden vanuit deze situatie dat u bent net meemaken. Ik wil dat u zou met ons bellen. Bel met ons, u die bent net lijden. U die maakt veel problemen mee. En u weet geen raad meer. U weet geen raad meer. Dat is de vraag dat wij hebben hier op het scherm. Weet u geen raad meer? Is dat voor u? Is deze vraag voor u? Is dat wat u bent net mee maken? Dan bel ons gelijk via 8555519. We gaan u helpen om oplossing te vinden voor al deze problemen dat u bent net mee maken. Mevrouw Andrea, deze mevrouw dat u ziet in beeld, zij kwam hier bij de Universele Kerk van Gods Rijk, zoals u. U zou zich identificeren met wat zij heeft meegemaakt. Daarom blijf afgestemd tot het einde van dit programma. Vergeet niet om uw glas water te voorbereiden, omdat zometeen gaan wij bidden in uw vertellen. De neergeslagen en wanhopig, elke dag geconfronteerd met dezelfde problemen en zelfs zo geen uitweg. U weet geen raad meer. Is dit uw situatie? Wij zijn bereid naar u te luisteren. Wist u dat onze hulplijn eenmaal 24 uur beschikbaar is? Vanuit onze hoofdkerk aan de Keizerstraat. Onze pastors en helpers zijn klaar om u te helpen zodra u belt. Wij bieden gratis counseling, gebed, huisbezoek en ziekenhuisbezoek aan. Vandaag nog kunt u licht zien aan het einde van de tunnel. Maak contact op 855-5519. Er is oplossing voor uw problemen. Er is oplossing voor wat u bent net mee maken. Wij hebben de touw. De touw die zou u laten weggaan van deze put. Van deze diepste van de put dat u zich bevindt. Zoals u ziet in beeld. Door de financiële problemen. Door de schulden dat u heeft om te betalen. Bevindt u zich in het diepste van de put. Waarom niet te zeggen in de modder? Jawel, in de modder. U maakt bedreigingen mee achter bedreigingen. Ik wil u zeggen dat er is oplossing voor u. Wij hebben de touw. Hier is de touw. Die zal u wegnemen van de diepste van deze put dat u bent in het leven en net meemaken. Kijk naar het verhaal van mevrouw Andrea en u zal begrijpen wat ik hiermee bedoel. Which kind of letters of threats you received? Huisuitzetting, echtscheiding. Voogdij van mijn zoon was weggenomen door mijn moeder, want ik was een ongeschikte ouder. Mentaal gezondheid, ik had hevige angst, zelfmoordgedachten. Ik heb het zelfs geprobeerd. Toen ik bijkwam in het ziekenhuis, zei de dokter dat ik ongeschikt ben om alleen te wonen. Die waren de brieven. Financieel, ik had geen baan, ik had alleen een middelbare diploma. Geen baan, een heleboel. See how many letters she received. Evictions, divorce, health, and the family. 4 letters. Did you get revolt against it or you fought back the letters? Ik heb gevochten heel hard. I was listening to you talking.
Ik luisterde naar u dat we in opstand moesten komen en ik kwam in opstand. Ik kwam in de kerk en ik dacht dat jullie altijd geld van ons wilden stelen. En ik dacht, ze willen geld, maar ik heb geen geld. Het enige wat ik had is overheidsfonds en het is miserie, vernedering. Het was vernedering voor mij. En ik keek naar de pastor en hij zei, als ik uw geld alleen wilde, als u geeft en niks gebeurt, u hoeft niet meer te komen. Maar als u geeft, u offert en u ziet dat mijn God de ware God is. What did you do on the altar to fight the threats and how is your life? Op het altaar deed ik een financieel offer die ik niet had, maar ik verkocht alles wat ik in huis had voor mijn offer. Geestelijk was het moeilijkste. Ik moest stoppen om drugs te gebruiken, want dat was geld dat ik uitgaf. Ik had geen geld voor mezelf, maar ik had altijd geld voor drugs. Ik gaf $300 per dag om high te zijn. Dan ik offerde mezelf, financieel en geestelijk. Vooral weggaan van mijn vrienden die niet goed voor mij waren. Stoppen te drinken, high worden enzovoorts. How did God defend you? What he has done? God heeft zoveel voor mij gedaan. Dingen die ik niet eens verdien. God heeft mij een geweldige man gegeven. Geweldige man. Mijn beide kinderen zijn terug bij mij. Ze zeggen aan mij, ma, je bent de beste moeder. Ma, ik houd van je. Ma, mag ik een omhelzing? Ik wilde niet alleen mijzelf doodmaken toen, maar ik wilde ook dat mijn kinderen moesten sterven. Want ik wilde niet dat ze alleen moesten lijden. Ik wilde niet dat ze zonder moeder moesten zijn. En hun liefde voor hun, vooral mijn oudste, want hij ging door meer dingen, want hij is de oudste. Mijn man, zoals ik zei, is geweldig. Het is een eer voor mij om getrouwd te zijn met iemand die God dient, vanwege de conditie die ik toen had. Mijn financiën is geweldig. Ik werk voor het gerechtshof in Chicago. Ik heb een diploma behaald in strafrecht. Wij hebben een eigen plaats. Ik heb een auto gekocht om in 5 jaar af te lossen. Ik heb het in een jaar afgelost. We hebben een nieuwe auto gekocht afgelopen jaar. Dus ik ga mijn auto ruilen. Ik heb geen bedreigingen. Als ik bid tot God, dan is het bidden voor een familie of iemand anders. Ik coördineer de justitiediensten voor de kerk in Chicago. Let me ask you a question. How do you feel inside? What about the Holy Spirit? De Heilige Geest was het grootste. Is het grootste dat ik heb ontvangen. Om depressie te overkomen, het verdriet. Alleen degenen die depressie hebben, begrijpen het verdriet. En de leegte die niemand begrijpt. Ik had alle drugs die ik nodig had. Ik was getrouwd, maar ik had niets. Ik was altijd verdrietig. Ik wilde altijd sterven. Met de Heilige Geest ben ik gelukkig. Ik slaap. Ik hoor u aan de mensen zeggen, je leven gaat veranderen. En ik wil aan jullie zeggen, geloof de man van God. Het gaat veranderen. Ik sliep niet, ik slaap vandaag. Zelfs een beetje te veel. Mijn kinderen zijn elke vakantie in het buitenland, ondanks alles. We gaan overal, we reizen, we hebben onze eigen plaats. Mijn man klaagde, ik hou niet van deze plaats, we moeten een grotere plaats kopen. En we zijn echt gezegend. Ik praat over huiselijk geweld. Ik doe programma's voor Ticketmaster. 3 majors, baseball, ploegen, vechten. Zodat ik voor hun kan werken om programma's voor ze te doen. Dingen wat ik nooit dacht. Want wie was ik voordat ik naar het altaar kwam? Great is your faith. En zoals het leven van mevrouw Andrea is veranderd, je leven, beste kijker, het kan ook veranderen. U die bent in een moeilijke situatie. U die weet geen raad meer. U die weet niet meer wat te doen. Er is hulp voor u. Er is oplossing voor u. De Bijbel praat in het boek van Jeremia, hoofdstuk 38, u ziet in beeld. De Bijbel praat over deze man, deze profeet,
genaamd Jeremia, dat werd gegooid in de put. En daar was hij. Zoals u. U bent in de put. U bent in de diepste van de put. U bent in de modder beland. Zoals hij. U zit in beeld. Maar er is een uitweg. U dacht dat geen uitweg was. Misschien dacht u zelfs dat de enige oplossing voor u was om de zelfmoord te plegen. Maar dat is de oplossing niet. Er is een God. Er is een levende God die uw situatie kan veranderen. Een levende God die uw leven kan veranderen. En dat heeft meneer Ricardo meegemaakt. Ik wil dat u zou naar zijn getuigenis kijken en u zou begrijpen hoe uw leven te veranderen. Nu praat ik met u die bent daar met schulden om te betalen. U heeft geen geld om eten te kopen en te zetten op tafel voor uw kinderen. U bent daar wanhopig. U bent daar radeloos. Kijk naar de getuigenis van meneer Ricardo. Meu nome é Ricardo. My name is Ricardo. I'm 43 years old. I'm a businessman in the beauty area. And in the beginning of my life, with 14 years old, I left the house of my parents to work. So I could have conditions. My parents didn't have any condition. We would be through a very hardship. So I left my parents' house and went to work for a plate of food. I would live in a small room. And in this small room, I remember it was just one room. There was no sink, no toilet. It was shared with everyone. And many times when we want to use, we have to take a queue. And we wait on the queue to use the toilet to wash our clothes. So at that moment in my life, what was my dream? My dream was just to rent a room with a toilet. And I was working and studying. And when I was already over 18, I met a lady on the school. We got engaged, we got married. When we got married, I said, now it's going to work because it's going to be two people working. What do we think? Two people working, we can develop, we can grow financially, we can pay the bills, and we will not be through problems anymore. Indeed, at that moment, we could rent a bigger room. But for my surprise, I remember one night, we wake up with a lot of noise and movements. When I stand and I turn on the light, that room that we have rented, it was filled with rats. So I could note at that moment that they were the true tenants in that house and not me. So it was a frustrated life. And to summarize, was 18 years paying rent, over 20 years working for other people. I was always running after happiness, thinking that this would change to get a set family. When I get in the church, I find out that was nothing of that. A gente mergulhou. We dive, body, soul, and mind, in the words that the man of God was speaking and that the Bible was telling to us. I knew that I have to become a new man, a new creature. And this the man of God was telling. We should be born again, be a new person. And he started to say that this was only possible through the Holy Spirit. So when I understood about the Holy Spirit, so then I went for all nothing. All that he was telling, we would put in practice and put all our strength. Veio a fogueira santa. Came the campaign of Israel. In the first day they thought about the campaign, I got an understand about why I needed to do it. Because my life was frustrated. There was a lack in me of the most precious. So when the pastor spoke about the campaign, I didn't know about the campaign. I didn't understand about what I needed to do, but I wanted to do it. I must do it because I want this for my life. So when we get to the altar, we got the envelope. We go home without having even 10 crowns. And I ask, what I'm going to do if I don't have anything? So I remember when I got in the sofa and I look at the TV, I said, that's it. I'm going to sell this TV. I'm going to sacrifice my TV because
is the best electronic I have. We paid 1 year and it was what I was going to do. So in the first day of the campaign, that was, the more I was taking part of the service, that fire was inside of me. I was sure of what I wanted to do in my life. So it was burning inside of me. It was consuming me in such a way that I would look to the fridge, to the washing machine, to the microwave. And I said, this is it. I'm going to sell everything. I'm going to put everything on the altar, put all my strength. My wife has been in the church with me and she was understanding everything also. And when the campaign came, she came together with me. Not even one moment the pastor or anybody in the church told me you have to do this or that amount. Nobody, nothing. Inside of me there was this necessity to do it. But when say car, it was the greatest asset I have, because I use it to take the family around, the children to go to the supermarket. Then I said, the car no. And inside of me there was this fight, and I was frightening, and my legs was shaking, and I didn't know how to tell my wife that God was asking the car. When I had the courage to tell her, I said, honey, I was thinking today about the car. I was thinking that she was going to fight with me and say that I was crazy. And at that moment she looked at me and I thought the same thing she said. We hug each other, we cry a lot. We got the decision, we put to sell the car. And I knew the day we got to fulfill a vow, we looked and there was a lot of cash because we didn't put in the bank. A lot of money we never seen. Aquelas notas virou dinheiro que a gente nunca tinha visto na vida. But we look at that money and said, from today on, it's decided in this family, the money is not the Lord's house. God is the Lord. So we went with this assurance. There was not just about the money we were putting on the altar. We went with assurance that there was our life, our frustrations, our doubts, every questions we have inside of us, we put on that envelope. I remember as if it was today, when we climbed the altar, we had assurance that we were putting our lives there. We climbed with our life. It was not just with money, paper. It was our life. And when we got up there, there was the hardest steps of our lives. There on the top of the altar, I opened my soul and I entered the heavens. I look to God and I say, I know I'm not worth it. Eu sei que não sou merecedor. But you promise that those who would come to me, by no means I would cast them out. Even if I was the most despised of all the creatures and the worst, I wanted it. I wanted what he promised. And his promise is like a contract that is registered. That moment, o Espírito Santo me faz ver quem eu era. The Holy Spirit came and made me to see who I was. In his infinite mercy, even I was not deserving it, and without explaining why, he forgave me. And he hugged me. And he said, it's over. That moment I felt cleansed, washed. Could see that inside of me there was a new being being born. There was the birth of a new Ricardo, new me. I didn't like who I was. And today changed. Today I have pleasure because I am a person that I never dreamed to be. Hoje eu Today I consigo can fazer o bem para do as good pessoas for que eu people that I machuquei. hurted.
Hoje eu Today, sou I'm a filho good que eu nunca son that I sonhei em never ser. dreamed of being, Eu a sou um husband that I marido que never eu nunca dreamed sonhei to em be. ser. Eu I sou am a pai father that I que eu nem never sabia que podia knew that existir. it could exist. O meu My sonho era dream ter was banheiro. to have a toilet. It was to rent a room with a toilet. That was my dream. Today I don't have this problem anymore. Today we live in an apartment with 6 bathrooms, front to the sea. It's a wonderful place. It's much more than I ever dreamed, that I ever asked God. And to summarize, we continue from campaign to campaign, faith to faith, always sacrificing. We never stop sacrificing. Every time that the campaign comes inside of us, there is a fire because we know what the altar has for us. All the frustration in life finish. At that day, it stayed there on the altar. Today, I don't have just one house. I have some houses. We have a farm that is a beautiful land, very big. We have a huge house with 3 suites, 3 rooms, and everything was planned. It's a huge house with our swimming pool for the glory of God. This year, God gave to us what is financially our biggest asset physically is our apartment. It's a huge apartment, marvelous. I have no problem with bathrooms here. There are 6 toilets, 6 bathrooms. It's a huge 5 rooms, the living room, the office. My greatest pleasure is not in the things that money can buy. My greatest joy, family, in the faith that we have, the courage, the boldness we have. The greatest pleasure is in our character. Today, the values is not bought by money. But with all these assets, nothing's compared to what is more precious in my life is the Holy Spirit, is salvation. U ziet het niet meer zitten. U werkt om schulden te betalen en om te overleven. Sparen is onmogelijk geworden. Hoe kunt u voorspoedig zijn in deze moeilijke tijd? Het woord van God zegt: beproef mij toch daarmede, zegt de Heere de Heerscharen, of ik dan niet voor u de vensters van de hemel zal openen en zegen in overvloed over u uitgieten. Wat wilt u bereiken? Is het een huis? U zult het bereiken. Is het een auto? U zult het bereiken. Elke maandag in het congres van succes, speciaal om 6 uur. Voor meer info kunt u bellen op 8555519. We gaan zo meteen voor u bidden. Bereid uw glas water voor, bereid u zich voor het gebed dat gedaan zal worden in uw voordeel. U heeft net kunnen volgen, dit spotje die praat over onze congres voor succes dat gebeurt elke maandag in de universele kerk van Gods Rijk. En voor wie is de congres voor het succes? De congres voor het succes is voor u die bent overal geweest om uw financiële problemen op te lossen. U bent werkeloos of u bent zelfs een ondernemer. U heeft uw bedrijf, maar het gaat niet zoals het moet. Daardoor bent u zelfs depressief geraakt. Net als het verhaal van meneer Ricardo. Zijn verhaal is uw heden vandaag. Is wat u bent vandaag er net mee maken. De congres voor het succes is voor u. Voor u die zich bevindt in deze situatie. En u wilt een uitweg. U wilt een verandering. U wilt oplossing voor al deze financiële problemen dat u meemaakt. Ik wil dat u zou kijken naar de resultaten die wij hebben elke maandag. Mensen die komen om te strijden en door te strijden zien ze de verandering. Elke maandag in het congres van succes, speciaal om 6 uur. Voor meer info kunt u bellen op 8555519.
Ik ben een alleenstaande moeder van 3 kinderen. Ik deed de zorg helemaal alleen. En de afgelopen maanden was het heel erg zwaar voor mij. Ik heb projecten op papier gezet, gebeden. Maar de vader van de kinderen kon me toen ook niet helpen. Ik heb alles op het altaar gelegd. Ik bad elke dag. En God heeft dit ook beantwoord. Wat ik op papier heb gezet is dat ik bestellingen wilde krijgen voor mijn taarten. En de 2 weken... Wat wilde u krijgen? Bestellingen voor ik bak taarten. Bestellingen voor mijn taarten. Ik heb een paar bestellingen gehad. Verandering is, ik wil altijd zo graag mijn eigen salon hebben. En ik had altijd gedacht van, ik heb geen plaats, maar... Kapsalon? Nee, dus schoonheidssalon. Ja, dus nu heb ik gewoon gratis van iemand gehad om te werken. Ja, en laatst nog heeft mijn man zelfs verrassing gehad dat hij een gratis ticket heeft gehad om naar het buitenland te gaan. De pastor heeft ons vorige week gezegd, check je telefoon, check je app, mensen gaan je contacten. En ik ben gecontact door iemand die me een paar duizenden STVS moest betalen. En hij heeft me toegezegd dat ik ga betalen. Een andere persoon, die moest mij ook een paar duizend betalen. En ik ben in geloof gegaan en de persoon heeft me ook alles uitbetaald. Ik ben pas een maand hier. Ik was echt depressief, ik heb geen werk. Maar ik zie dat alles me ten onder bracht. Maar sinds ik hier ben, zie ik de kracht van de Heer. En een paar poorten zijn open gegaan voor mij. U kunt u zich nog herinneren dat ik naar een carcenter moest. U vroeg me welke auto ik wil hebben. Ik zei een Fits. Je zei een grote auto. De dag daarop heb ik een grote auto gehad. Een grote auto? Een grotere auto. Elke maandag in het congres van succes. Speciaal om 6 uur. Voor meer info kunt u bellen op 8555519. En zoals deze mensen die verandering hebben gezien, u kan alsnog ook deze verandering zien. Laat me iets tegen u zeggen. Zelfmoord plegen is geen oplossing. Zelfmoord plegen is geen uitweg. Dan hou dat weg van uw hoofd. Hou dat weg van uw hoofd. Zelfmoord is niet de oplossing. Of opgeven. Vaak genoeg denkt u aan het opgeven. U bent begonnen met de studie, met de opleiding, met de universiteit. En omdat het moeilijk gaat, komen die gedachten, geef op. Opgeven. Dit woord dat u ziet in beeld. Opgeven. Neem dat weg van uw woordenschat. Gebruik dat woord niet. Omdat opgeven is geen uitweg, is geen oplossing. En dat gaat u leren elke maandag wanneer u komt naar de congres voor het succes in de universele kerk van Gods Rijk. Bereid u zich voor, bereid uw glas water voor. Zometeen gaan wij voor u bidden. U kunt de universele kerk van Gods Rijk vinden op verschillende locaties in Suriname. Onze hoofdkerk is gevestigd aan de Keizerstraat 159, hoek Volk-Derby-straat. Wij zijn dagelijks open vanaf 7 uur 's morgens. Ons filiaal aan de Toetonnenlaan is gevestigd aan de Copernicusstraat nummer 155. Hier bent u terecht voor diensten in het Portugees en ook in het Nederlands. Ledidorp, Indrakandiweg 490. Wij zijn gevestigd achter het HJ Retail gebouw. Kwarasang, Wayamuweg 111, in het Oud Theatergebouw. Flora, Mattenshooplaan nummer 9.
Kommerwijnen, Pandit Moerlieweg 786. Nieuw Nikeri aan de Wilhelminastraat, nummer 42A. Hoek Durgasaustraat, welgelegen. Antonstraat 26. Domburg, Sir Winston Churchillweg, 1164B. Koesewijnenstraat 47, tegenover Goede Verwachting. Voor meer info bel 8555519. En dat is wat gebeurt elke maandag in de universele kerk van Gods Rijk. Dan, als u wilt deze verandering in uw leven hebben, u bent moe van pinaren, u bent moe van de blokkades, u bent moe van de stagnaties, u wilt oplossing voor u, dan ik bemoedig u, of beter, ik daag u uit om te komen deze maandag en deze krachtige diensten bij te wonen. En ik geef u de garantie dat als u komt, u zal zeker in uw leven verandering zien. Ik wil dat u zou uw glas water voorbereiden. Laten we bidden. Laten we praten tot God. U ziet in beeld het woord van de Heer Jezus toen hij zei: vraag en het zal u gegeven worden. Zoekt en u zult vinden. Klopt en het zal open gedaan worden. En dat is wat u dient te doen. Acties ondernemen. Voor elke actie is er een reactie. En de actie dat u dient te ondernemen op dit moment is uw geloof met de mijne verenigen en bidden tot deze levende God. Dan neem uw glas water in handen. We gaan tot hem praten. Wanneer niemand u het daglicht geeft en zelfs uw stem horen een last wordt, is gebed de enige manier om de hoop en kracht te ontvangen die u nodig heeft om uw problemen te overwinnen. Het is het moment van gebed. Heere onze God en onze Vader, u zei in uw woord: vraag en het zal u gegeven worden. Zoekt en u zult vinden. Klopt en het zal open gedaan worden. Mijn Vader, ik vraag u om u deze persoon die gelooft in uw kracht, die gelooft in uw macht en door heel veel problemen heen gaat, door moeilijkheden, door problemen die lijken zelfs onmogelijk om opgelost te worden. Mijn Heer, dat u oplossing zal brengen, dat u verandering zal brengen, dat u deze persoon zal helpen. Vooral deze die daar loopt met de gedachte om de zelfmoord te plegen, met de gedachte dat zij geboren is om te lijden. Mijn God, neem deze gedachte weg en maak deze persoon vrij. In de naam van Jezus. God, zegen het water. Wanneer deze persoon van het water zal drinken, dat u binnen in haar zal komen. En wie ziek is, laat die ook de genezing ontvangen in Jezus' naam. U mag drinken van het water. Je kan niet slapen en het alarm gaat af. En daar ga je en begin uw drukke dag. Met vele koffie en energiedrank. Om de dag door te brengen. Vermoeid. Dat is uw leven afgelopen jaren. Misschien is het niet normaal dat je niet kan slapen. Dat is niet het enige probleem. De schaduwen die je in het huis ziet. Wat doe je eraan? Gisteren alweer voelde je koude rillingen. En je voelde dat je wordt gewurgd. Je voelt je verlamd. Je kan niet bewegen of schreeuwen. Zelf om je leven te redden.
Een nieuwe dag en het alarm gaat af. Dit alles is vreemd om erover te praten. Is er een uitweg voor deze routine? De tv gaat zelf aan. Ondanks u alleen woont, verplaatst iemand uw spullen. Het is een geestelijk aanval. Dit is je 5e keer naar de apotheek om pillen te kopen om de angst te kalmeren. Ik had haat. Ik was iemand bitter van binnen. Ik was leeg. Ik was gebroken. Ik had geen rust in mijn binnenste. Rust had ik helemaal niet. Ik had geestelijk problemen, ja, want ik kon 's avonds niet slapen. Ik zag altijd een man voor mijn bed staan, bij mijn kamerdeur staan. En die man kwam altijd met me slapen, waardoor ik menstruatieproblemen had. Soms kreeg ik het 3 keer per maand. Bleef maar komen, bleef maar doorvloeien. Ik ging naar de dokter, onderzoekingen. Ik maakte dan zoveel onderzoekingen. Ik kreeg dan tabletten om het dan te stoppen. Stop vandaag en morgen komt het weer. Waardoor ik was helemaal zwak. Ik was ziek. Ik was helemaal bleek, mager. En ik zat en ik bad. Ik zei van nee. Ik moet echt een verandering. Ik moet wat eraan doen. En ik koos voor God. Ik zei van, ik kan dit niet doen. Dokter gaan, al dat soort dingen doen. En niks hielp. Dus alleen God. En ik stapte dan naar God. Ik kwam. Ik liet me dopen. Ik begon dan te zoeken, de veranderingen te zoeken. Mijn menstruatie krijg ik nu normaal weer. Krijg ik het normaal weer. Ook slapeloze nachten heb ik dan niet meer. Ik slaap nu goed, heel goed. Alles gaat nu prima. En ik heb rust in mijn binnenste. God zij dank. Heb ik God zelf in mijn binnenste. En het gaat goed. Het gaat heel goed. Boze geesten maken gebruik van de gelegenheid om in iemands leven te komen. Spelen met Ouija-bord, participeren in rituelen of betrokken in hekserij. Zijn enkele open deuren hoe de boze geesten in een persoons leven binnenkomt. Aanwezigheid van boze geesten, voetstappen, woordstemmen, verplaatsing van voorwerpen, rare geuren zonder zichtbare gedaante. Aanwezigheid van boze geesten raakt alleen voorwerpen en dieren aan. Oppressie, fysieke aanvallen, slaapstoornissen, verschillende ziektes, angst, financiële problemen en relatieproblemen. Deze problemen gebeuren in een normale leven. Tenzij alle problemen gebeuren in 1 keer, kan een teken zijn van boze geesten. Dwanggedachtes. De slachtoffer heeft de harde tijd om te denken. Ze zijn constant bezig met verkeerde ideeën en zelfmoordgedachtes, dat in hun gedachten geplaatst worden door boze geesten. De gedachten worden veel en zwaarder, dat het insomnia veroorzaakt. Bezetenheid. Eigen wil is nooit ontnomen, maar er vindt ernstig overname plaats. Boze geesten zorgen ervoor dat persoon fysiek, emotioneel, geestelijk wordt vernietigd. Door 3 fasen te ervaren zijn de boze geesten in staat de persoonhandelingen te controleren. Around 20, my mother got involved into being a witch doctor, and from there was a lot of paranormal activity going on in the house. The water would turn on and off by itself. The lights would turn on and off by itself. We would see shadows. Doors would open and close. It came to the point that everybody in the family was involved. My oldest son, which at the time was probably about 5 years old, in the middle of the night, I would get up to check on him, and he would be in another room looking up.
telling me that his friends would not let him sleep in the night and they just wanted to play. There was times that I would literally feel that there was somebody following me. I would hear knocking on the doors. I would hear babies crying all the time. And to the point, sometimes I would actually pick up, by that time I was pregnant with my second son. I would pick up my oldest and I would have to actually leave running out of the house because I just had this bad feeling, to the point I would stand outside the front door crying until somebody got home. So I got an invitation to the Universal Church and I started doing my chains of prayers. I started, my first day was on a Friday, and I started coming on Sundays. I was coming every day because I know that I was destroyed in every area of my life and I needed the prayer in every area. So I do not have insomnia anymore. My children do not have insomnia anymore. There is no more fighting in the house. And I can honestly say that today my life is very blessed. It's very different from the way I was able to take out all the resentment, all the hate, all the hurt from everything that we had passed through in life. And all my kids, all my family, including my mother that was a witch doctor, is also in church. Het staat geschreven in het woord van God, hiertoe is de zoon van God geopenbaard, om te verbreken het werk van de duivel. En u die maakt dezelfde problemen mee van deze getuigenis, wat u heeft net kunnen zien, dan dat wil zeggen dat het werk van het kwaad wordt gedaan in uw leven. Ik praat niet zo om u angstig te maken, dat is de bedoeling niet. Maar ik praat zo om u te doen begrijpen, als u niet strijdt, het gaat erger en erger worden. Val niet in deze mistake, in deze fout, dat vele mensen falen. Dat met de tijd die problemen zullen verdwijnen. Nee, geestelijke problemen verdwijnen niet zo. Het is nodig dat u zal terugvechten. Het is nodig dat u zal reageren tegen het werk van het kwaad door God aan te roepen. Door bij te wonen aan de bevrijdingsdienst. Dat vindt plaats elke vrijdag in de universele kerk van Gods Rijk. Zoals u ziet in beeld. En deze vrijdag, wij willen een afspraak met u maken. Wij willen u helpen, zodat u helemaal vrij zal worden. Als u wilt, u kunt ons bellen via 855-5519. Maak een afspraak en deze vrijdag zullen wij op u wachten. Dat God zegent u, een fijne dag verder en tot de volgende keer. De eredienst is mede mogelijk gemaakt door Eredienst Kitchen. Hier bent u terecht voor al uw cakesoorten zoals marmer, red velvet, pruimencake en meer. Er wordt ook geleverd bij enkele supermarkten. Voor meer informatie bezoek de Facebookpagina Eredienst Bollen of stuur een berichtje op het nummer 8622520.